De leiding van Kindertehuiscampagne die heeft eerder in een gesprek met TBN Prime Alert aangegeven hoe moeilijk ze het hebben om het kindertehuis draaiende te houden. Terwijl TBN Prime Alert er vandaag daar was, werd kindje nummer 80 afgeleverd aan het kindertehuis. En de leiding die moet dan zien hoe zij rondkomen om te zorgen voor 80 kinderen. Na het interview zijn er donaties gekomen uit de gemeenschap richting Huizencampagne. En vandaag werd er een grote donatie gedaan door de voorzitter van Bedevaartsoord Weg naar Zee, Ramon Bijnaat, aan het kinderhuis. TBN Prime Alert was er ook aanwezig en we legden voor u het volgende verslag vast. De beelden zijn vastgelegd door Raj Mahango. Heer Bijnaat, hoe is dat allemaal gegaan? Jullie zagen een oproep via TBN Prime Alert. En wat is daarna gebeurd? Ja, meneer Gennis, goedenavond. Het is morgen, maar het s'avonds uitgezonden. Dus ja, iedereen goedenavond. Kijkers goedenavond, meneer Gennis. Ik ben allereerst u zeer dankbaar dat u dit werk doet. En omdat ik gezien heb op uw programma, heeft me die push gegeven dat ik dit moet doen. Maar ik heb geen cent hierbij gedragen. Ik heb mijn donateurs gevraagd, mijn vrienden gebeld. Ik ken u als een vertrouwelijke persoon. U mag komen. Ik ben gegaan. En de donateurs hebben mij alles hier gegeven. Alles wat hier is. Ze zijn geen van mij. Allemaal moeite. Alles gaan zoeken, gaan ophalen en hier naartoe brengen. Meneer Gennis, ik zeg het u, ik kom niet vanaf vandaag hier. Toen was dit gebouw niet, een heel klein gebouw. Die weg hier was niet, toen was het via deze weg moest je komen hier. Toen had je de oma-campagne. Ja? Vanaf die kom ik hier. Omdat ik vind het zo goed. Dus dit is niet onbekend voor u? Nee, dit is jaren kom ik hier. En toen was het een heel klein huisje. Ik heb zeer waardering voor die familiecampagne, mevrouw campagne. Kijk, ik kan even zeggen iets zo even straks. Mensen kunnen hun 2 kinderen niet verzorgen, 3 kinderen niet verzorgen. En deze mensen, zoveel kinderen, 75 kinderen, is niet van hier. En dat geeft je de spirit. En mensen moeten dat begrijpen, de kijkers moeten dat begrijpen. Kijk, God geeft ons. Je moet het voor jezelf houden. Geef aan deze kinderen, geef aan ook andere weeshuizen. Maar hier, waarom ik hier geef, meneer Gennis, je kan hoe laat het s'avonds bellen. Je hebt een feestje gehad, je hebt eten over. 1 uur in de avond, 12 uur in de avond, je belt meer bijna, je kunt drank brengen. En dat houdt dus, dat wil zeggen, die mensen hebben honger. Maar er zijn andere kinderhuizen. Ik heb, en als je vraagt, als je iets wil voor ze brengen, nee, ze hebben genoeg. Weet je? Dus ik doe een beroep op de gemeenschap. Wilt u iets doneren? Doe aan deze kinderen, aan dit kindertehuis. Want ik weet, pro die werken die mensen, wie gaat dit tegenwoordig doen? Ik heb het zo even toch, mensen kunnen 3 kinderen niet verzorgen als die ouders van hun kunnen verzorgen. Zoals ze hier brengen toch? En ze hebben het hier toe gebracht en die mensen hier verzorgen hun alles. 5 en 7 is niet van hier. En wat ik gehoord heb, dat ze geen subsidie van de overheid krijgen. Kijk, ik vraag de overheid, ook een beroep op die mensen, van minister van Sociale Zaken. Je heeft geen centen te geven, maar tijdelijk stuur groenten voor ze of goed etenswaren voor ze toch? Misschien hebben ze geen goede administratie, dat ze geen subsidie kunnen krijgen. Weet je, dat zijn ze regels bij de overheid. Ik begrijp het, die mensen. Je moet regels hebben, je moet administratie hebben, je moet je financieel verslag hebben. Dan kan je subsidie krijgen. Misschien begrijpen die mensen het niet. Maar toch, als dat er niet is voorlopig, dan kunnen mensen gewoon brengen. Je kan die hongerige kinderen niet. Suriname is zo'n gezegend land. Er wordt zoveel eten gegooid in Suriname. Men kan zeggen overal. Als er een feestje is, als je 100 kilo eet, dan wordt 200 kilo weggegooid. Dan moeten kinderen nog hongerige man gaan slapen in Suriname, zo'n gezegend land. Zo vruchtbare grond dat we hebben. En dat vind ik een beetje, ik vind het hard. En daarom, ik zeg het nu nogmaals Dennis, ik heb niks gedaan. God heeft me de kracht gegeven dat deze zulke dingen kan doen. Bedankt aan de donateurs die dat geven. En alle die donateurs hebben gezegd, meneer Bijnaat, Pandit, je moet mijn naam niet zetten dat ik heb gegeven. En dat is de juiste donatie. Dus mensen hoeven niet te weten. 1 persoon hoeft te weten, dat is de Heer boven. Ja?
En onze geloof zegt dat als deze hand iets doet, mag deze hand niet weten. Je geeft me die andere hand, verwacht met die andere hand iets gaat krijgen. En dat heeft de donateurs mij gezegd. En dat doe ik. Dus ze hebben me gegeven, ik heb gebracht. Alles wat hier is. Wat het geld, hoeveel geld het geven kost, weet ik niet zelf. Dus als ik administratie mag, dat ga ik weten. Maar belangrijk dat ik heb de gelegenheid gehad, via u meneer Ganesh, dat ik deze dingen heb hier gebracht. Nog iets meneer Ganesh, ik wil zeggen. Kijk, er zijn kinderen, ik wens het niet voor ze, maar ze kunnen ziek worden toch? Ik vraag de overheid om al die kinderen hier basiskaarten te geven. Basiszorgkaarten toch? Als één kind ziek wordt, hoe gaan die mensen de ziektekosten betalen? Ex-ministers, ex-assembleeleden, ministers, assembleeleden, ex-VP, VP, ex-president, president. Allemaal hebben eerste klasse behandeling. Binnenvrouw, buitenvrouw, binnenkinderen, buitenkinderen. Allemaal hebben eerste klasse behandeling. En wij Suriname, als we voor je een basiskaart moet gaan zoeken, dan moet je zoveel loperij hebben. Ik heb ook een bejaarde thuis, hoor. Ik ga ook kaarten voor ze zoeken. Zoveel loperij, zoveel leven voor een basiskaart voor die oudjes. En dat mag niet. En de hoge pieten mogen alles hebben. Eerste klasse behandeling. Binnenvrouw, buitenkinderen, binnenkinderen. Allemaal. Is een oproep aan de regering. Geef die mensen dat ze hebben het recht daarop. Suriname heeft zo'n vruchtbare land, maar 600 inwoners, 600.000 inwoners. En dan kunnen we mensen van ziekte niet goede behandeling geven. Dan vind ik het echt treurig in dit land. Echt treurig. Echt treurig, meneer. Ik zeg het aan u. Ja, dus dat... Ja. Als vertegenwoordiger, jullie hebben enkele dagen geleden een oproep geplaatst of een interview gedaan via ons, TBN Prime Alert. Hoe is het gegaan daarna? Zo, ik zou zeggen, goeiedag kijkers en luisteraars. We mogen niet klagen. Vanaf vrijdag, we hebben het vrijdag gedaan. En vanaf vrijdagmiddag in de vooravond hebben we al telefoontjes gehad. En zaterdagmorgen hadden we al de eerste donateur. Toch vanaf zaterdagmorgen tot nu toe, elke dag hebben we donateurs. Mensen brengen dingen, begrepen? En ja, we zijn echt tevreden daarmee, begrepen? Die kinderen zijn hier, ze hebben zelf gezien. We hebben heel veel dingen gehad van donateurs, begrepen? Maar ik zou zeggen, van de regering kant hebben we niet veel gehad, begrepen? Sociale zaken heeft gereageerd, maar sociale zaken geeft 80 kilo rijst en een paar dingen, maar 80 kilo rijst is 4-5 dagen. We hebben bijna 5-6 maanden niks gehad van de sociale zaken, begrepen? Terwijl andere thuisen dingen wel krijgen. Dus van de overheid hebben we bijna, ik kan zeggen, is een druppeltje op een hete plaat, begrepen? Maar we zijn tevreden met alles wat we krijgen. En ik wil ook zeggen, meneer Vestmalen van 1 voor 12 willen we ook bedanken, want dankzij meneer Vestmalen krijgen we dagelijks brood. Hij zoekt ook donateurs voor ons. Meneer Vestmalen, alsnog bedankt voor je werk. Het is al langer dan een jaar dat we broden krijgen, elke dag dankzij meneer Vestmalen. Hij zoekt donateurs voor ons en zo. We zijn diks tevreden, begrepen? Maar met dat bakka, voor de regering zie, had ik iets verwacht, zie het maandag of dinsdag, begrepen? Maar ja, de maandag is ontevreden. Ik mag geleden, maar she is aan Facebook, dus mij reageert. En alle die is mij kon, dus mij tjasan kon. Dus nodig maar heeft bij een diepvriezer extra, voor opslag, begrepen? Want zijn kon, dus mij tjasan kon. Maar de regering... Ja, die gaat haar taak moeten... Precies, vervullen. Want de meeste kinderen komen van justitie, sociale zaken, bivas, de senepje kom. Laat ze ook een beroep doen naar de regering toe. Zeg van, hé, de meeste tjerapen naar UNO, pot de tjerapen. Laat de pot de tjerapen naar UNO. Mek de doan beroep ook doen, dan tap de matak, hé, naar UNO, tjerapen tjerapen. Soms komen de kinderen 1:30, 2 in de ochtend. UNO, maar ja, je ching. We gaan ze opvangen. Begrepen? School de chapching ook hoe de wajuru muslimaten, toeru muslimaten. We gaan ze opvangen, omdat er waarom. Uno vangen op je op. Dat hier op Tamara. Hoe je naar Facebook dat kapje dat dit of pleeg zelfmoord. Uno had je aan het opgehouden dat hé, ik voel me vangen op je op. Die is nog op staan. Begrepen?
Dus met de regering springen in nu. Met potsanigi aspecten voor Brunswijk, tangan de man reageren. Bordeaux met potsangi ook toe, nooit de reageren. De regering moest reageren. De moest lukken op ching. Zijn kinderen die geen ouders meer hebben. Kinderen die verstoten zijn. Begrepen? Kinderen die onhandelbaar zijn. We vangen alles op. En je mag zelf zien, we hebben alles in huis. Creolen, Hindustanen, Japanen, noem maar op. Alles hebben we in huis. Met de man doen ze ook toe. Want dat geldt na. Maar zij doen dat door abdepching. De donateurs abdepching. Maar dat die dat land hebben abdepching, kunnen we land doen ze ook toe. Begrepen? Een kinder thuis, oromoromi, is langer dan 60 jaar. Nooit de kind subsidie. Begrepen? Met de man doen ze ook. Want trek kinder thuis een kind subsidie. Unu na kisi 60 langer dan 60 jaar ba. Nooit de kinder thuis kind subsidie. Mikoro koja. Tangano. Score money. We alles we doen. Chako kidemang. Nooit do kisa money. Voor campagne moet sapa moet spy score girepching. Abi sukus ma begis ma bij score bruku girepching. Salante do sara kering edu. Niks. Begrepen? Mek de man dere anu para boto trafasi. Mi be plan batak mo gona ngarep china so sifret monstrat na vice president. Mek asirep chi sawabi. Tak depching apelo panudu. Luko basu kart suku girepching. Toch? Dat is no probleem. Trapje kisi no ma kisi waram ni ten kendra. Depching us kis basu kart depching sigi umcha depching ga datra. Una monik bada fo pai datra girepching. Mek de ma duan sani. Dat nami boru. Na de matu. Ara kering. Mek de ma ye punu luku depching. Une suku monif unu nyang. Mek de ma luku depching unu mek de ma sorgu ta depching ekis alasan optay. Dat nami boru na de matu. Ja? Die aan de donateur, heer Bijnaat, zeggen? Meneer Bijnaat, nu is de familie takama tangi. Maar we takken met die dusutron grand tangi voor aboru fusa je na Facebook reageer. Meneer Bijnaat nou masa gwent kona unu dama chansa verleden. Ama ati burudu ama bigi beldek donateur swing ama mek multi ama chawan tusan kong. Begrepen? Die kinderen zijn ook heel blij daarmee. Toch? Wij zijn dankbare mensen. We zijn op Chisani Chagunu, utevreden dengan saya Chagunu. Begrepen? Meneer Ganesh, via you, met meneer Bijnaat Grantangi. Meneer Bijnaat, ano no ay ondersteunen nu. Altijd hij komt. Ano no zeer het, a grandma hij komt, tangano hij komt. Zal jaren dat meneer Bijnaat ondersteunen aan kinderthuis. De man van de regering, u doen zijn ook toe. Begrepen? Meneer Bijnaat, aan miljoen, aan money. Maar toch, hij maakt moeite voor doen gebaar. Dat soms zijn de man van de regering zei voor die om het duizenden SID te moeten hebben. Hoe doen ze ook toe? Veel vragen we niet. Begrepen? En voor mij zorgen dat je dat hebt Chinjang, dat tevreden gaat dat. Ja? Meneer Ganes, nog bedankt. Dat je sterft ondersteunen, want je sterft zoeken alle donateur gonu. En eerst gisteren was je hier. Walau donateur zijn sangkong en we zijn tevreden daarmee. Ja? Gado na fesi. We begi masala gado. Je punu taka lobby anu na dema atifa regeren. Mek dema luku de lantip ching. Zijn de kinderen van morgen at tukon sutamara. Even no luku deng. Zij want dem tro dem go dogri. Fukona money. Luku de ching. Mek de ching nya mek de koson. Zorg dat je kiest de basu kaart. Want STF mino maar sap sa STF. Want to kiezen, want to kiezen. De kinderen hebben recht daarop. Met je kies de lantikarta. En van Sande de Kagwa Datra. Want van Tissiki aan de Mangwa Skoro. Tradition people nu kon tantar suko puro TV. Omdat dat boy, hoes even. De jaga mang ama no mak puro TV. Samsa akan nakamong sani ama dede. Saro taki, ja we wisten het niet. Maar zo erg is het niet. Omdat die hoes even in de Makuro TV. Met de banangare gedragvoeding. Op den duur, kijk ook met die kinderen op straat komen. En mij en oma zal ook proces zijn. If you look at the land chief, me give me, met tevreden. Dat nami, look at the land chief, met tevreden.
Oké, kinderen, kijk. Ik heb dingen hier gebracht, maar het zijn mensen die gedoneerd hebben. Maar ik geef jullie nu 1000 SRD, dat is om koek te kopen. Ik ga 1000 gulden hier laten, maar, heren, om koek te kopen voor ze. Ik heb geen koek gebracht. Of soft moet je voor mij kopen. Ja, ik ga 1000 gulden. Hier, niks is van mij, niks is gebracht. Maar dit is wel van mij. Maar ik wil mensen niet laten zien dat ik dat geef. Ik weet, als ik de ene hand iets doe, de andere hand moet het niet weten. Weet je? Ik doe de dingen voor, God moet alleen weten wat we doen. En niet alleen hier, ik heb ook gezegd, ik heb een bejaardentehuis op weg naar zee. Ik heb 26 oudjes. Ik moet ook voor ze zorgen enzovoort. Dus het is ook een beetje te veel voor mij. Maar toch, wat doen? Oké, dit is kinderen, dit is om koekjes te kopen, hoor. Daar zijn SRD. Vraag mensen, het kan koekjes kopen. Oké? Ja, en ik wil nog iets zeggen. Alle andere donateurs die hebben gedoneerd, ik wil jullie hartelijk dank zeggen. Begrepen? Ik kan ze niet bij naam noemen, de Furu. Toch? We noemen elkaar alle mannen dat doneren. Maar ik ga eerlijk zeggen, vanaf zaterdagmorgen, afgelopen zaterdag, vanaf Mating, dus maar doneren, dus maar Chawalo Sandkong. We hebben heel veel spullen gehad. Nu eten de kinderen vrij. De chickies in Yang. Ja? Dus ik bedank ieder voor jullie ondersteuning. Ja? Hartelijk dank. Toch namens de directie, staf en personeel. Ja, en de kinderen. Hartelijk dank iedereen. Dank u. Een goede kennis van mij is ook bij mij. Ze heeft de stichting Ik Durf, Wij Durven. Ze staat me altijd bij in alles. Begrepen? Als je video draait naar Facebook ook toe. Ik doe een beroep. Jere, bel, account ook toe. Ja? Maar met begi de man, lukuja, ana kinderthuis jawa lukujere. Er zijn een aantal met begunu lukudepching. Alsjeblieft, laat de kinderen tot mij komen. Verhinder ze niet. Lukudepching. Dat is wat ik wil aantaki.